energy vibration lezing voor de Waterman Sun Moon Rising. This is the vierde kwartaal en de kwartaal begint met deze kwartaal is een harde kwartaal en het is van de maand of oktober tot en met december. Is de maand van oktober tot en met december. Dus ik wil best wel zeggen, bedankt voor de steun, bedankt voor de terugkomst en bedankt voor alles wat jullie hebben gedaan. Dames en heren, ik wil zeggen dat deze kwartaal voor jullie is de kwartaal van justitie, rechtvaardigheid. Dus voor heel veel van jullie, ik heb gezien dat jullie komen door een moeilijke tijd en in de maand van oktober en november, daar komt de einde van een karmatic situatie voor jullie en dat is best wel goed, oké? Nou, we gaan bekijken de maand van oktober, november en december. Jullie hebben water, vuur, water en harde. Dus jullie hebben drie elementen dat steunen jullie. Niet is alleen de algemene energies voor jullie steunen. In de maand van oktober komt heel veel, de dove komt bovenuit. Oké? Mensen met zijn ego-based situatie en dat soort dingen komen boven water uit. En hier moet je echt voor jezelf even achteruit kunnen staan en laat ze even met zichzelf even omgaan. Staan achter en kijk ze niet aan, oké? Echt, is de beste manier om het te doen. Maand van november, oh my god, je gaat echt zien de mensen die je dag had je rug. En dat heeft mee te maken met een scorpionnetje, oké? Deze persoon heeft gewoon echt jou gestoken in de rug. Oké? Ik ken een crave of een scorpionnetje, maar het is meer of een scorpionnetje energy, de energie van de moon. Maand van december is een positieve maand, is de maand van de organisatie, de erfenten. Dit is goed als je hebt een zaak, dit gaat goed. Veel buitenlanders offers komen binnen voor jou en dat soort van dingen. Dus het is best wel, december is een positieve maand voor jullie. Maar de energy of justice in de maand van december, het wordt best wel een positieve maand voor jullie. Oké? Nou, we gaan even bekijken deze 3 maanden. Eind oktober en november, je wordt echt staan sterk, staan goed in je schoenen, omdat je komt achter heel veel dingen. Je gaat heel veel dingen achterkomen, ik zweer het. En voor sommigen van jullie dat hebben iets gedaan tegen iemand anders, de raad van fortune komt terug naar jou naartoe. Dus als je hebt iets gedaan tegen iemand, de raad van fortune kom je best wel terug. En die gaat je best wel pakken. Oké? Die gaat je echt pakken. Dus wees voorzichtig daaraan. De uitkomst voor je maand is dat sommigen van jullie gaat echt, especially de mensen die is op werkpromotie, komt voor jullie. Maar als je was van plan op vakantie om te gaan, je krijgt gewoon de geld en het gaat voor je lukken. Dus het is zeer, zeer positief, de uitkomst van de maand. Maar voor de mensen die hebben tegen anderen gewerkt, het is geen positief outcome. Het wordt de eind van een negatieve situatie. Dus sommige van jullie hebben best wel tegen anderen gewerkt en nu kijk je echt de eind van de situatie. Voor sommige van jullie, ik ken dat iemand heeft het tegen jou gedaan. En dit is een karmatic situatie. Met alle deze mensen heb je teken gespeeld. Justice komt in om dit een eind te brengen. En de uitkomst is dat
there is a positive outcomes. Sommige van jullie gaat even op reis en dit is positief. Sommige van jullie gaat besloten om even op reis om te gaan. En deze situatie is gewoon in een positieve manier, omdat je gaat even zien een situatie dat hier is gebeurd, dat daar was een leugen en bedriegen en dat soort van ding. En die heeft mee te maken met een ram of een scorpionnetje. Een ram voor sommige mensen, scorpionnetje voor sommige mensen. Justice come op deze scorpionnetje. Het is het eind van de situatie. En sommige van jullie, november, december, je gaat plannen om op reis om te gaan. En je krijgt wat je hebt nodig om daar te gaan. En outcomes is een positive outcomes. En je gaat beslissen een nieuwe weg te nemen in je leven. Je gaat bepaalde situaties achter jou blijven en achter jou even laten. En je gaat even zien, dat is de beste beslissing je gaat even doen. En sommige van jullie gaat echt besloten dus in december om even opnieuw ergens anders te gaan wonen, om ergens anders te gaan werken en dat soort van dingen. En het is best wel beter voor jou. Nou, ik ga het even de liefde even eerst kijken. En als ik heb gekeken voor sommige mensen in de maand van oktober, als je hebt een relatie met een stier, maag of steenbokpersoon, nou, je komt achter dat deze persoon is verder uit in zijn leven gegaan. Maar dat is goed nieuws voor sommige van jullie. Sommige van jullie hebben aan en af een relatie met deze persoon. Aan en af een relatie met deze persoon. En jullie gaan besloten om een nieuwe stad op weg te gaan. Een nieuwe stad. De situatie is dat goede nieuws komt voor sommige van jullie over je relatie in de maand van oktober. Nou, sommige van jullie, en dat heb ik net gezien, sommige van jullie dat hebben besloten, sommige van jullie hebben best wel een burden genomen, oké? En jullie zitten op een moeilijke cycle in je leven, deze laatste 3 kwartaal. Niet voor iedereen, sommige. Oké, sommige van jullie gaat gewoon besloten om gewoon even, sommige van jullie gaat echt op een zakelijke trip in de maand van december, oké? Hou je jezelf daar vast. Misschien ga je je familie ook meenemen. Sommige van jullie krijgen 2 beslissingen, 2 decisions over een trip besloten, als je gaat wel of niet. Maar je gaat besloten om weg te gaan, oké? Nou, als we gaan even terug naar november, en dat komt op dat ik moet even aan jullie geven. November, je hebt beoordeling en de duivel. En je krijgt hart, verdriet, liefdesverdriet. Sommige van jullie krijgen liefdesverdriet in de maand of november. En dat komt doordat en leugens, dat is hier plaatsgenomen. En leugens, dat is hier. Je gaat besluiten om nooit meer. En dit heeft mee te maken met echte leugens. Informatie komt uit nou. Heel veel leugens. Informatie komt uit nou. Heel veel leugens. Oké. Als we gaan even verder. We hebben die energie van de koningin van de staven in de maand van december. Krijgen jullie wat om te horen over de koningin van de staven. Als je bent in een relatie, je bent iemand boven de leeftijd van 40 en je bent in een relatie met een ram, Aries of Leo. Je hoort wat om te horen. Je krijgt om te weten iets over deze persoon. Deze 2 personen. Dus als je bent een man en je bent getrouwd met een ram, Leo of boodschappen mensen. Je krijgt best wel iets om te horen en je gaat je hart houden.
Oké, sommige van jullie gaat even nieuws horen over deze ram. Omdat de energie van de duivel is hier tussen deze twee mensen. Dat betekent dat het heeft mee te maken met de rammensen. Mensen boven de leeftijd van 40, je komt achter, je gaat echt iets achterkomen over je relatie met deze rammensen. Als is je partner. Want dit is de liefderelatie. En je gaat je vasthouden. Er is zoveel liggen en bedriegen. Nieuws komt naar je toe over zijn liggen en bedriegen. Dat is gebeurd. We gaan even verder. Er komt een renewal van iets in de maand van oktober voor sommige van jullie. Sommige van jullie gaat justice in the month of October. Sommige van jullie krijgen justice in the month of October. November, de 10 of staven komt op in november, waar daar is een situatie wat je hebt mee te maken met onder en je gaat op een quest, op zoek voor iets beters in je leven. December is een positive energy, omdat alles wat lacht daar, het gaat gewoon beginnen in december. Het gaat gewoon op een positive energy beginnen in december. Het despondency van bepaalde situatie. Het gaat gewoon opnieuw starten. En dit is best wel goed. Jullie krijgen een meditatie in deze kwartaal. De outcomes voor jullie is meditatie. En meditatie is best wel goed. Ik geef je gewoon even innerlijke rust. Als ik heb allerlei dingen dat over mij komen, ik altijd ging even mediteren. En voel ik best wel beter. Dames en heren, het is een kwartaal voor jullie van de onrecht en de imbalance, de eind van een situatie en nieuwe weg is opengelegd voor jullie. Sommige van jullie gaat even op reis of je gaat even op een nieuwe pad in je leven. Positive energy komt omdat er is een positive outcomes van bepaalde situatie en je gaat het hier best wel zien dat het gaat best wel goed uitkomen. Dus in jullie relatie, daar zijn heel veel situaties dat komen uit. Sommige mensen gaan besloten uit je relatie om te gaan. En als dat is het, dan ja, moet je wel doen. En ik ga het even zeggen. Namaste, tot de volgende keer.